En dan hebben we het gewoon over een schraal waartype. Maar ik was dit hier in Ljouwert van de middag wel aan, maar de trui aan, de dikke wintertrui. En dan die wien erbij, krachtig onthut in het kustgebied. En op een wien viel het natuurlijk volle kouder aan als in de stad en in het dorp. Wel, joen en vannacht. Ja, staat er gewoon meer en meer bewolking, maar toch ik nog wel opklaringstemperaturen zomaar bij de 6 graden heen. En die wind die blijft staan, die kreeft onthudde wind voor het kustgebied, uit het oosten en het zuidoosten waai. En dan zetten we terug naar morgen. Ik bewolking, misschien in het oosten, noordoosten nog even wat zinnen en de letter op bedij nog een beetje ruim. Maar dat stelt net al te volle voor. En de temperaturen morgen alweer 12 graden. En de wind nog altijd in de maand, die krachtig onthut, krijgt 6 ontzon uit het oosten en het zuidoosten waai. Maar gaandeweg de dag wordt die wind wat minder sterk. In de joentijd, in de nacht nog een protte bewolking en dus een temperatuur om er bij de 6 of de 7 graden in. En dan, woensdag, toonsdag en vrijdag, 3 droege dagen. Op woensdag zijn 12 graden, maar een matig en vrij krachtig wind. Op toonsdag en op vrijdag rint die temperatuur staat er gewoon op naar 13 of 14 graden. En dan zitten we aan de hege kant van de tijd van dier. En de zonne komt er weer flink bij. Prachtig waar dus. Morgen even een dipje. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.